aan mijn opa en oma. En wie willen de groetjes doen? En papa. En papa en opa en oma. Ja. Wij doen alle kinderen de groeten. Doei. Ik doe de groeten aan Natasja en Richard, mijn oom en tante. Ik ben Dilano, ik kom uit Enkhuizen. En ik wil de groetjes doen aan Nick en Simon. Aan papa. Ik ben Eline en ik doe de groeten aan opa en oma. En wij zijn lekker wel hier en jij niet. Ik ben Marco en ik doe groeten aan de andere opa en oma. Doen we niet de groetjes vandaag? En ik wil groetjes doen aan mijn vader. Ik ben Len en ik doe de groeten aan Wilma.